Urk, 4 overeind in moderne beeldenstorm. Een maandje geleden was er een heleboel gedoe over historische figuren als Michiel de Ruiter en Maurits en J.P. Koen. Namen en straten van scholen moesten allemaal worden aangepast vanwege hun rol in het Nederlandse slavernijverleden. Nou, op Urk hebben ze maling aan die linkse apenkool, zoals onze Wiert Dukke toen noemde. Sterker nog, Urk hijst vaderlandse iconen juist weer op een schild. En wil er, met dank aan een motie van de partij Hart voor Urk, binnenkort zelfs een hele wijk mee vullen. Dit wordt een nieuwbouwwijk, het Skokkerhoek. Er komen ongeveer 14 tot 1600 woningen en hier moet het gaan gebeuren, ja. Urk is een zeevarend volk. Dus u begrijpt, de zeehelden, dat spreekt ons ook bijzonder aan. Je kunt overal over discussiëren. Is Zwarte Piet zwart genoeg? Moet een stopbord rood? Waar hebben we het met z'n allen over? Laten we over dingen discussiëren die er wezenlijk op doen. En wat er voor slechte dingen zijn gebeurd, dat doet er dan verder niet toe. Ik denk als je iedereen tegen het licht houdt, dat iedereen wel een slechte kant heeft. Maar wij eren deze zeehelden puur en alleen voor het feit wat ze voor Nederland betekend hebben. Ze trekt zich wat dat betreft niet van de grote landelijke discussies niet veel aan. Totaal niks. De straatnamencommissie moet het hele idee nog wel officieel goedkeuren. Maar wat de inwoners betreft zijn de zeehelden welkom. Ik vind het wel mooi, want vroeger hebben ze wel wat betekend voor ons land, zeg maar. Dus ik vind het wel mooi dat ze hier een naam krijgen. Daar is toch niks mis mee? Ja, er zaten natuurlijk ook wat mensen tussen die wel bijvoorbeeld slavendrijvers, moordenaars. Er is geen koe of er zit wel een zwarte vlek aan. Een vlekje vind je altijd. Dat moet je wegpoetsen. Daar ben ik het wel mee eens. Dat ze zeggen, je moet kijken naar wat ze voor Nederland betekend hebben. Maar als er echt dingen zijn dat je denkt, ja, die discussie moeten we niet aangaan, dan moet je die naam vergeten. Ja, vind ik het niet kunnen, maar vroeger hadden ze ook andere regels dan nu. De wereld is een stuk veranderd hier. En het land zelf ook. Bent u niet bang dat andere mensen daarmee tegen het hoofd worden gestoten? Ja, maar dat worden we allemaal wel op zijn tijd.